Onze eerste echte stop is bij Cochon in Carrot. Cochon in Carrot, huiskamerrestaurant in Emixem. Met de wandeling gaan we letterlijk door het restaurant wandelen. We wandelen binnen en door een tuin terug buiten. Kom je mee? Florian wacht ons op. Onze eerste echte tussenstop, restaurant Cochon in Carrot. We gaan eens vragen waarom we dat hier gaan doen. Hè? Ik vind het wel leuk om een groter publiek eens door mijn living te laten lopen. Om hier dan ook een lekker hapje te komen eten in mijn wereldkeukenstijl rond varken of volledig vegetarisch. Waarom doe jij terug mee? Want je hebt vorig jaar ook meegedaan als een van de mensen die ons ondersteund heeft bij de eerste editie. En dat vond ik wel tof. Ik doe dit jaar terug mee, omdat ik het vorig jaar zo leuk vond om mee te doen. Het is fijn om een groter en nieuw publiek te zien en nieuwe mensen te leren kennen. Vandaar dat ik terug mee doe. Leuk om zo'n enthousiaste reactie te zien en we gaan eens kijken of dat al de andere deelnemers ook zo enthousiast zijn.